Ai, weet je, Ansakkie. Oompie Jason het gevallen. Wat is mama? Hij het gevallen, ik heb gisteravond toen zei ik in de huis. Oompie Jason het gevallen, hij die leeg geklim, hij is lappen toe, als je meer Jason niet. Maar, mama? ik heb gisteravond zo gezegd, Ansakkie. Wie mama, die niet wat is nou moest ik. Mama, de wanneer met die leeg. Hij het gistermiddag. Toen leeg ik hier. Ik heb gisteravond niet binnen gezegd, Oompie Jason, amper dat ik door hoe uit. Mijn stressvlak is klaar. Ik heb gisteravond gezegd, Oompie Jason het gistermiddag. Korrepas. 6, 7, 8, toen val Dat kan niet wees, mama. Hij is weg. Maar hoor je, Ansakkie, die eindelijkste probleem wat ons nou mee zit. Ja, mama. Die mensen willen die papieren voor mij geven. Ja, alle die papieren geven, mama. Dan wil ik met hem klein mee. Mama, alle duidelijk weer. Mama wil zeker wie iets doen in de papieren. Nee, mama wil niks te doen met die papieren. Om net die papieren te laten kan claim. Alles zei, ik was vanmorgen. Toen zei ik 6 uur. Toen loop ik door toe. Wat is mama? Ik had niet lief gekregen aan zak. Ik had mama het geloop. Alles zei ik met de affidavit kom maken. Bij die politiestatie moet ik een affidavit maken. En alles zoek de helft van mijn pa. Wow, voor je nog. Hier aan zak je mensen krijgen niet meer deze dag goede mensen. Hier mijn hartpijn. Want mama het elke maand met jelle sasapijn. En mama Jason zijn poelers betalen. En nou wil alleen met de affidavit maken. En dan moet ik nog 50% van die poelers. Mama betaalt die. Mama. Maar hoe moet ons maken aan zak je? Wie? Ik wil ook kan mama vroeg die hele vensters zitten. Oeh ja, die stroomzaken die weer. Maar om mijn papieren te krijgen wil ik die van mama geen. Maar mijn naam nou voor jou. Die venster lekker. Wat je voor mama? Ja, als dat zo scherp is die papieren, man. Dat is die plan. Als het die plan. Als die naam. Vanaan. Dus als hij gaat snor. Hij kan echt vinnig zo staartjes. Stil op die papiertjes. Maar vanaf komen ze weer terug huis toe, mama. Hoe gaan ons weet waar die papieren gezet? Mama, als je mama naar je langkas. Doe hij voor zijn mensen. Wat is een langkas? Voor zijn mensen, die kas hoe maar. Hier is zo. Wat jij daar? Ik was al aan mama. Hey, die plan is aan. Die plan is aan, Ansakkie. Die is onze plan. Ja, vanaan gaan ik die skelm vanaan aankijken. Ja, mama. Zo tot 10 klak. 10 klak. Als spring jij hier, ik ga voor die venster persoonlijk opmaken. Alhoewel die van mama dak over. Stromzaak of de niet. We need this money. Ons nodig het. Ons nodig het, die money.